Dus fractie Eigenwijs is voor deze stelling. Hier een paar redenen. Het was vrijdagochtend weer tijd voor het kinderdebat in de raadzaal van het gemeentehuis. Onder leiding van burgemeester Michiel Uitenhaag gingen 9 basisscholen met elkaar in debat. Heel leuk om te zien. Ze hebben zich goed voorbereid. Leuk om te zien dat ze ook best wel op andere kinderen reageren en op argumenten reageren. En op veel punten lijkt het ook op het echte debat in de gemeenteraad. Ja, wat is dan vooral anders? Kinderen zijn meer onbevangen. Hè? Sommigen een beetje nerveus, sommigen heel enthousiast om een punt te maken. Dat is echt wel een beetje anders dan in de gewone raad. Die zijn natuurlijk gewend tegen elkaar te spreken. En je moet erop letten dat je ook de taal heel krachtig en kort houdt voor kinderen. Ook wel een goede oefening voor de burgemeester in de grote mensenwereld. De basisschool De Hommel werd uiteindelijk uitgeroepen als winnaar van het debat. Het team mocht de beker in ontvangst nemen. Over welke stelling mocht jij in debat gaan? Alle scholen in Venray moeten gratis schoolfruit en een warm lunch aan de kinderen geven. En was je het daarmee eens of juist niet? En waarom? Ik was het daarmee eens, want in Zuid-Afrika eten ze ook gewoon warm. En dan kunnen ze beter concentreren dan als ze een boterham gewoon met pindakaas eten. De stelling was kinderen onder de 12 jaar is voor sport is verplicht en gratis. En ik was het ermee oneens, want het is ook belangrijk voor kinderen onder de 18 jaar om te sporten. Fastfood moet goedkoper, duurder worden en groente en fruit goedkoper. Ik was het daarmee eens, want als je bijvoorbeeld arm bent en je hebt niet genoeg geld, dan is het niet de bedoeling dat je fastfood gaat kopen, maar gezond blijft eten. Kinderen die 2 kilometer van de school af wonen, daarvoor moet de route veilig zijn, dus moet je verplicht fietsen. En ik was het daarmee eens, want fietsen is ook gewoon gezond. Uit onderzoek is ook gebleken dat als kinderen voor school bewegen, dat hun prestatie en hun gedrag beter wordt. Wat was jouw stelling? In 2026 mogen er alleen nog maar elektrische auto's rijden in Venray. En ik was daarmee oneens, want sommige mensen hebben helemaal geen geld voor een elektrische auto. En al is het slecht voor het klimaat rijden met benzine. Brommers en motors zijn ook gewoon super slecht voor het klimaat, maar daar zegt niemand iets over. Ja, en er zijn 5 stellingen waar ze over in debat gaan. Ja, hoe is het niet tot stand gekomen? Die hebben de leerlingen zelf kunnen aandragen. De voorbereiding is maanden geweest, op school zijn ze ermee bezig geweest, maar ze hebben ze zelf aangedragen. Ja, voor de kinderen is het natuurlijk spannend, hè? Voor het eerst misschien wel in de gemeenteraad, in de cirkel. Maar ze zijn wel voorbereid, hè, door de gemeenteraadsleden. Er zijn een aantal raadsleden, raadscommissieleden van verschillende partijen. Die hebben geholpen ook in de voorbereiding. En die zitten er nu ook bij om soms een beetje in te fluisteren. Soms ook een beetje een leerling wat rustig te krijgen. Of als hij eventjes een beetje spannend vindt. Dus dat doen ze heel goed. Ik ben heel blij mee dat die dat willen doen. Ja, wie was jullie coach en hoe heeft ze jullie begeleid? Onze coach is Lisanne en ze heeft ons allemaal tips gegeven. En dat was gewoon heel goed. Ja, en dan heb je gekeken naar de rest van jouw school, van jouw klas, hoe ze in debat gingen? Ja, ze deden het perfect. Perfect. Het enige wat ik kan zeggen. Hoe bevalt het niveau tot nu toe? Ik ben behoorlijk onder de indruk. En ja, soms hoop je dat ze iets anders stemmen of kiezen. Maar ik heb wel het idee dat ze zich goed voorbereid hadden. Nou, dat is heel leuk om dat natuurlijk te zien. En er zijn ook echt stellingen die in de kinderhoofden ook wel een vraag zijn. Eten op school, warm eten op school was er eentje. Maar ook een stelling over fastfood duurder maken en gezond eten goedkoper maken. Verplicht sporten. Nou, dus wel in de belevingswereld van de kinderen mooie stellingen. Ja, en moeten we ons zorgen maken over de toekomst van de Venrayse politiek of is het talent genoeg? Ik denk wel dat er aardig wat talenten tussen zitten. Laten we hopen dat ze ook in Venray blijven.